Heel mooi detail. Hier hebben we namelijk een lijngoot neergelegd. Dit is de slimlijn. Dit keer hebben we hem aangesloten op het riool. We hebben natuurlijk genoeg plekken in de tuin waar het water weg kan en opgevangen wordt door beplanting. Maar het leuke is dat deze bovenkant ook gaat verroesten. Dus die krijgt diezelfde kortenstaal uitstraling.